Als een Russen tempo en de werpen stijgen met het oog, dan zie ik dat gevoel van de weg. Dan zeg ik niet hoe het is met je Dadelijk best aan de wereld. Niet op het uur. Zo moeilijk. Hoe is het niet, hè? Er wordt geld weer, huur. Nou, wacht maar, weer van weg. Oké. Spreek. Nou, Dat is voor de... Spreek. Schud nat met die klooi. Handjes naar de dieren en de roos. Kunt je lezen? Kunt je ook rekenen? Of mij kunt je rekenen? En als het niet komt, ik weet niet de kant dat ik verder. Dat is op hoeveel veren, dat is al. Alles komt op veer. Dan gaan we ons verwennen, dat moeten wij bekennen. Wat oma bij zich heeft is je van het. Dat zijn die Haagse hopjes, een hele zak vol dropjes. Dan hoeven wij op 1 uur pas naar bed.
Marcel. Maar joh, die is die smaken geweldig. Wel eens met baby's. Ik ga tot de buurt. Ik heb er nog een paar, die hebben het bonk gemaakt dit jaar. Allemaal schuldig. Allemaal schuldig. Heel kort zoeken. Heb je nog last gehad van de ogen, mannen? Nee, helemaal niet. Nog een eentje. Nog een niks, beetje in de studio. We hebben ook nog gespeeld als er een muntje maar zo open is. Dan gaan we van goede uit. Koningslust. Ja, goed. Jij was er een goede uit. En dan door de studio.